Hey, wanneer ga je? Ik wil kamer toe gaan. Het ik jou niet gewaarschuwd, ja. Het ik jou niet gewaarschuwd van die laat gekomen rijden. Je vat zo lang om van die school af te komen. Wat je kunt maken, speel je als je van die school afkomt. Die dingen van je moet gestoppen. Hoor je mee? Nee, pa, ik heb net mijn vrienden al pad gevat. Toen kom ik eens toe. Nee, pa, ik zal je weer laten komen. Beloof me. Hey, je komt terug naar die Sonny J. Niet naar mijn pa. Het is te zacht, J. Pa, alsjeblieft. Hey. Check voor wat maak ik nou eens. Trek hulle vol on. Trek hulle vol, jong. Laat ons kijken wat het er samengebracht voor ons. Hey jong. As jy man net pina het jong bring iemand. Man lees aan eet jong. Ja, waar is je daar voor mijn eigen zak? Nee, maar los weet man. Hey, check je light hier. Hey, wat is die van jullie? Wat een nader staan is die? Waar wil jullie eindelijk maken, jullie? Nee man, los die light uit man, my broer man. Hoi, je hebt het gezien, jongen. Goed is lelijk bang. Jong, maar like kwartiek joh. Hij kwartiek. Nee. Hier kom joh. Maar jij bent natuurlijk hier met die grashoppelen kennen, hij dokter naam. Yo, dat ene was lelijk bang geweest. Hoi, jij. Ik regeer mijn ijsbaan. Yo. Zijn, kwam je zo? Ja. Zo je denk ik heb je nog gezien wat je vrienden doen na voor de school. Met wat is je bezig gaan zijn? Is je ook nog een bully of wat? Nee, juffie. Zie wanneer ik is een bully niet. Man is maar net zoals een man tussen die brassen is. Is maar net hoe ik is tussen die ouders, juffie. Zijn, dat is die wat je bezig is om te doen. Nie. En hoe kom loop je anyways met leerders wat laatst met de school? Je is misschien een dom leerder. Nie. Wat gaan dan met jou zijn? Nee, juffie. Als je wat juffie denkt, het is. Wat ik denk, is een jongman wat bezig is om zijn leven weg te gooien. En je beter vandaag daar is wanneer ik jou extra lessen moet geven. Ja, dat is recht, juffie. Ik zal eens. Maar het gaat ons bij ons huis. Ja, ik heb klaar samen met opa gepraat. Ik ga je later zien. Yes. Ik hoop toch net niet pa zien wie hij moet van. Nu, wat gaan we aan met je oog? Nee, ik was bezig om iets aan educatie te halen, juffie. Hoe val ik me daar? Maar als je zo groot bent, is het klein ding, juffie. Nee, Azijn. Elke keer is het je lippen wat stukken te zien of een arm wat rooi is. Nou is het de oog wat blauw is. Nee, Zijn. Ik weet niet wat gaan aan. Ja man, juffie, je ziek. Ik zeg aan als niks zie. Kom maar los ons het nu. Zijn, is je zeker? Is het die dalk je pa nie? Als ik jou zeer maak, kan je niet zeggen. Juffie. Nee, zo niet, juffie. Hij moet tronk toe gaan. Zeg voor mij wat gebeurt. Juffie. Van mijn ma doet het, juffie. Dat is dan niet meer hetzelfde. Mijn pa is weer zo geweest. Ik kan het een beetje laten eens en komen. Dan wordt er geslagen of zeer gemaakt. Alsof ik blameerd word voor die dood van mijn ma. Dan is het glad niet meer hetzelfde.
Hey, wat praat julle so hier binnekant? Jy, hoe veel goed. Nou sien ek hoekom is Zayn so besig om ander kinders se lewe te vernietig. Van jy maak sy lewe hel. Wat het die papa's jy? Ha? Wat het die papa's jy vir Zayn? Jy moet tronk toe gaan. Jy moet tronk toe gaan. Jy verdien nie om op pad te wees nie. Kom Zayn, laat ons polisiestasie toe gaan en 'n sak gaan maak teen die veel goed van 'n pa van jou.